Mevrouw de voorzitter, dank u wel. Heeft u er een beetje zin in? Heel erg. Zullen we maar beginnen dan? Lijkt me heel goed. Goed zo. De VVD zet zwaar in op in feite de volledige groene agenda van GroenLinks. Voorzitter, 2018 is een verloren jaar geworden als het gaat over klimaat. Als dit dus blijkbaar maar een oefening was in het opsommen van zoveel mogelijk maatregelen, dan is dat niet genoeg geweest. En opeens wordt er gedaan alsof dat niet hun akkoord is. Het is een slecht akkoord, omdat de rekening bij de burger wordt neergelegd en niet bij de bedrijven. Maar het is wel uw akkoord. Wat een capitulatie voor die linkse drammers van het CDA en de ChristenUnie. En wat een feest voor al die illegalen. Volgens mij in die zin consensus, geen taboes. En laten we kijken wat eruit komt. En ik zie geen enkele reden voor vakbewegingen en milieuorganisaties om niet te komen praten weer. We willen de 49% halen, we moeten het allemaal financieel kunnen meemaken. En de industrie mag niet bevoordeeld worden, maar je wilt omgekeerd ook voorkomen dat het de doelstelling niet haalt. Ja, de praatmachine geeft geen antwoord op mijn vraag zoals we dat van hem gewend zijn. Maar ik denk dat mensen in Nederland het oordeel dan maar zelf moeten vellen hierover. Die hebben dat betaald en die verdienen dat geld. Niet die multinationals en die buitenlandse aandeelhouders. Zij verdienen dat de prijs die zij van Rutte hebben moeten betalen, dat zij dat niet terugkrijgen. Ja, voorzitter, ik heb lang geleden afgeleerd dat als twee vrouwen van mening verschillen, dat ik daar als man mij helemaal in mee. Wow. Dit is echt, meneer Van Dam. Maar ik richt meneer mij, Van Dam. Ik richt mij. Nee, meneer Van Dam, daar gaat u niet zomaar makkelijk mee weg. Hoezo twee vrouwen? Hoe vaak heb ik met u een discussie? Of met de heer Azarkan? Wat is dit voor een opmerking? Neem het terug. Maar die grens die u nu ook weer overschrijdt, is voor mij tekenend. Meer dan tekenend van de wijze waarop u probeert anderen weg te zetten. En dat is... Dat is sneu. Maar er is geen spoor, maar dan ook geen spoor van fraude te vinden. En zwijg daar eeuwig over, want ik zal je najagen. Dat ben je van mij.